Heb jij al gehoord over Periscope, de live streaming app van Twitter? Het enige dat je nodig hebt is een iPhone en een Twitter-account, want daarmee kun je inloggen op de app. Eenmaal ingelogd maak je er live video-opnames mee die iedereen op Periscope kan bekijken. Tijdens je uitzending kan je publiek reageren via de chat-optie en je kan overladen worden met hartjes. Hoe leuk is dat? Wil jij weten hoe je Periscope installeert op je iPhone? Hoe je je eerste uitzending maakt en waar je precies op moet letten? Na het zien van deze video weet je alle ins en outs over Periscope. Download de Periscope-app in de App Store van je iPhone. Log in met je Twitter-account en selecteer je account. Pas je profieltekst aan via het poppetjes-icoon onderin de app en vervolgens op het icoon rechtsbovenin. Bedenk dat de eerste drie regels van je tekst direct zichtbaar zijn. Pas je profielfoto aan via Periscope door twee keer op je foto te klikken. Ga andere periscopers volgen via het poppetjes-icoon onderin de app. Klik op het camera-icoontje onderin om een uitzending te starten. Geef Periscope toegang tot je camera, microfoon en locatie. Vul een slimme titel in die uitnodigt om te gaan kijken. Zet je locatie aan of uit via het pijltje en klik op het slotje om een private of een public uitzending te maken. Zet de chatfunctie aan of uit en klik op het vogeltje om een tweet over je uitzending te plaatsen, die er dan ongeveer zo uitziet. Begin je uitzending door op de rode button te klikken en swipe bovenaan je scherm naar beneden om te stoppen. Heb je inspiratie nodig? Op mijn site verdienenmetvideo.nl vind je 10 ideeën om Periscope zakelijk te gebruiken. Bedankt voor het kijken en tot een volgende keer!